Dit zou wel eens het begin van iets kunnen zijn wat een lange toespraak wordt. Een monoloog, zo u wilt. Maar u vergist zich. Mijn lippen zijn vandaag te droog. Ik heb om eerlijk te zijn vooral nu honger en de kloven in de rug staan van de dorst. Ik zal u later meer vertellen over hoe wonderlijk een leven lopen kan. Ik zal u over een man vertellen die Joshua Norton heet. Hij is een keizer met een zelfgemaakt uniform. Zijn geliefde stad is zijn keizerrijk. En hij heeft een leger aan goede ideeën die nog nooit bedacht zijn. Ik vertel u over een man die alles najaagde wat hij denken kon. Een man in wie ik inderdaad vagelijk mezelf herken. Ik zal u over hem vertellen. Eerst gewoon niet eten.